Hey, hallo, leuk dat je kijkt naar een nieuwe cover van de cover. En elke week hebben we in onze radioshow de cover van de cover. Een artiest die hiervoor gecoverd is, of hiervoor gecoverd heeft. En deze week hebben we een rapper die op dit moment best populair is. Digidex. En Digidex heeft onder andere dit nummer onder handen genomen. One Republic, gigantische statie, nog heel bekend. Nou, en dat betekent het op een Nederlandse eigen manier. Doe mijn best om op te voelen, maar weet dat je nooit alles in handen hebt. Nooit zo onafhankelijk geweest als tegenwoordig. Mijn leven is op orde, maar een kind maakt dat vergankelijk. Een les voor mij, ik zeg je eerlijk. We hebben nog wel de Poëet van 2017 genoemd. Goed bedoeld. Wat je plan ook is, dat is allemaal relatief. Weet je niet, doe maar denken aan de zus van een vriendin. Ik laat het traan voor haar, plus ik voor de nabestaan. Dood de kanker. Zit het nummer wel checken en de vallende sterren. Ik denk bij mezelf, wat de hel. Ik loop het nog te zeiken om mezelf, pluk de dag. Tel de sterren voor haar. Tel de sterren voor hen. Maar een ander nummer wat hij heeft gemaakt, samen met Ali B. Ik huil alleen voor jou. Gebroken gevoel. Verborg de pijn door steeds te lachen. Iemand moest het doen. En dit nummer is gecoverd door Melanie Sharon. Onbiaan op de show. Dus de candlelight versie. Gebroken gevoel. Geeft toch een hele andere invulling aan die plaats van de vrouwenstem. Maar dit is niet nummer wat wij gaan draaien uiteindelijk in onze show. Want wij gaan een andere verrassende cover draaien van Digidex. En ja, als je nou wil weten hoe die klinkt, nou, dan kan je elke vrijdag en zaterdag luisteren naar onze Roespop Show op vrijdag en middag. Tussen 2 en 4. Check ook onze Facebook.com/Roespop Show met OE en SJ. Hey, tot de volgende!